Naast de fietsoverstedentocht wordt er ook al jaren een tocht voor motorrieders organiseren. En naar verwachting zullen er duizenden motoren een stempel helje in Dokkum. De rieders die komen uit alle hoeken van het land, zelfs uit Brabant bij. Vorig jaar hebben we hem zelf gereden. Ik zeg maar, ik wil een keer dit meemaken. Nou, dat leek me gewoon super gaaf om te doen. En dat is het ook. Die mensen aan de weg en die kinderen die zwaaien, zo leuk. En gewoon gezellig en super mooi. Mooie route. Maakt dit zo mooi? Nou ja, ten eerste het waar en ten tweede natuurlijk het lawaai van al die motoren om je heen. Hè? Dat is toch wel wat je als man zijn toch. Nou, ik als vrouw zijn misschien wel, maar als man zijn en dan rekkert je dat toch wel een beetje. Ben je zelf ook motorrieder? Nee, ik zoet wel graag wel. Ik ga er net naar bewijzen, maar om het toch een beetje mij te maken, wil je natuurlijk graag stempel je dan, hè? Goeiedag! Dus Sadouane ben je er dan toch wel een beetje bij. Hou die auto wat vol? Ja hoor, Ja, gaat goed. Warm. Mooi. Kun jij hem? Ja, ik maak het voor u open hoor. Ja, super. Waar komt u vandaan? Vlakbij Dokkum, dus eigenlijk hier in de buurt. Thuiswedstrijd. Ja, zeker. Kijk eens aan. Nou, veel plezier. De motors, auto's en Solexen die loeken een soort bekijks. Ik zit hier op eerste rang. Maar nu stond je correct in beeld en dan zulke motors net, hè? Het is nou rustig. Ja, correct even, maar ik maak de boel goed in de gaten houden hier. Ik ga zoveel motors om met Triumph in mijn merk. En rally brommers, maar die ga ik dan net jongen. Maar het is een hele belevenis. Maar hem echt een keer doen aan mij. Dat kan als Sylvie achterover en mij hem altijd doen. Het publiek, maar ook de stempelaars die hoegen haar net te vervelen, want een soort motorrieders die binnen opvallend verklaait. Sarit Stitch, bekend van het televisieprogramma Lilo en Stitch, ek mij in de tocht. Mijn kameraad die had hier van Elmo. En toen hielden we deze jongen. En nee, een Stitchpak. Maar hij kon het net. Ik denk, nou, dom gezellig mooi op. In Warkum weer. Dan moest ik tanken en dan wist er iets bij en ik kwam dan weer af van Stitch. Maar toen ging een blauw pak ik nog, maar die had ik nog wel in de hier, want die is vrij warm nou in de dag. Waarom op de motor? Nee, eigenlijk ging het wel goed. Stilstaan, dat is heet.